von der les. Ich habe gesagt, ich klein mich aus von ihm, weil ich durch de Päckchen moeten en met elastieke koers voor aanzien van oorweer. En echt goed, met al dat arme nood kleden. Je hebt je soms de zin, de kan er gaan zuiver. Maar ja, wie de dokter zegt, blijven bewegen. Die van mijn neven, die zit met haar aan online dancing. Maar ja, ik zie mezelf niet in zo'n pakje met van die franjelen en een kooi bijvoorbeeld. Ja, en weer van mij gewoon wel helemaal niet zo gaat te vragen. Dus nu dan is sinds kort, samen met een vriendin, dan nog aan klassiek ballet voor ouderen. En nu dacht ik toch dat ik zo lenig was. Maar na die eerste les, nee, ik vond het juist een stervende zwaan. Ja, ik zeg toch, dat ballet, als ze dat zuus, dan denkt ze, dat ken ik hoor. Maar vergeet zich niet. We hadden net zo'n televisieprogramma op stond van ballet. Toen was op de televisie. En toen zei hij tegen mij, zei dat hier dat allemaal ook? Ik zeg, oh ja, zeg ik. En nog vuil me. Ik zeg, we beginnen altijd met oefeningen aan de bar. Ja, toen had ik het gezag, hè. Oefeningen aan de bar, zegt, oh, dat deden we dus niet nuttig. Ik zeg, oké, zeg ik. Dan zal ik tegen het geluid laten zien, dan kun je een glas bier aan de pas. Enfin, ik was nog niet bezig toen zei er, doe in godsnaam de gordijnen toe. En zij staan in de mensen langs. Enfin, toen leefde de danser daar op de televisie, leefde zo ballerineke de loog in. Toen zei er, zit er ook mensen in dat clubje bij u? Ik zeg van ze met 8 dames, zeg ik. En 1 man. Nou, je zit daar ook zo'n panty over. Ik zeg, wie minste? Ja, zit er. Wie deed dat op de televisie erbij? Die kon ze ook niks aan doen. Ik zeg, nu luister bij haar. Ik zeg, dat het niet panty, dat het tights. Ja, zit er, dat zal best. Ik hoop alleen tot de alle school blijft zitten, dat ze al die afvallen achterin onderluchten. Enfin, zo ging dat maar door. Dus op een gegeven moment zet ze het voetballen maar op. Hè. Nu neem ik les met Bernard de Meert. En dan zit, wat leukste lijstje. Dan zit dat balletje niet goed te doen. Ja, toen hebben we niet gezegd dat ik sinds een paar weken probeer op de spitsen te dansen. Maar na die eerste les op de spitsen. Alle 9 van mijn 10 donkerblauw en 3 extra over erbij. Maar ja, mijn mond gaat over hebben voor kunst en cultuur. Door het zoet naar het zuur. Of andersom. Wie dan ook. En het staat ook zo schoen in de folder van de cursus. Hè? Tevens wordt gewerkt aan de ontwikkeling van muzikaliteit, dansgevoel, conditie, uitstraling en sierlijk bewegen. Nou, zeg Bert, toen dat gelezen had, dan is die nog wel even bezig. En dan zie je zo van die momenten dat die mensen zich echt op mijn gemoed opwegen. Ik zeg, muzikaliteit, zeg ik zeg, zelfs als ze zaad is, kunt ze bij je carnavalsliedje nog geen wijs houden. Ik zeg, voor dansgevoel wil ik het gaan niet hebben. Ik zeg, een conditie, hè? Weet hij, alle commissies, te voet.
Onderwijs versticht met een lui vod, met een ogen toon naar een wielrennen niks te doen. En ik zeg, en nog het anders. Dus ik zou geen uitstraling hebben, zeg ik. Nee, vriendinnen met zo'n dikke beerboekstieg. Zeg, en nog het. Wees maar blij dat ik na al die jaren met die nog altijd zo sierlijk beweeg. Maar goed, het is natuurlijk weer op iedere cursus, zo'n 1 les in de week is niet genoeg. Hè? En zo zeggen ze dus altijd, u moet thuis nog maar eens goed oefenen. Maar dan zeg je dus zo'n 2 of 3 keer aan de week, zet ik s'avonds al eten samen met de eetkamertafel tegen de moeder. Daarna maak ik deze weg naar het biljarten. En dat vind ik prima, want dan heb ik de kamer voor mij alleen. En dan begin ik met de rek- en strekoefeningen. Want het gaat ook om het bewustzijn van het lichaam. Nou zal ik zeggen, verleden week had ik me bij het trekken en strekken het verrek. Ik ben me dag achterin bewust geweest van het lichaam. Ook s'nachts. Ter afsluiting van de cursus is een optreden gepland in de Bonbonnière. En alle 8 dames maken auditie doen voor de stervende zwaan. Nou zit bij van mij, vergeet het maar. We hebben zich ooit een zwaan gezien met een knievel. Ik zeg, nee, zag dus op de cursus, het ging puur om danstalent. En ook de dames met enige overtollige haargroei kwamen een aanmerking. En daarbij kwam, zeg ik, voor wat zou je zo'n niet genderneutraal kunnen zien? Ja, zegt er, dat heb ik me bij die deksel afgevraagd. En vooral in dat peks gezeten. Maar goed, wie zag, we moeten gaan over hebben voor kunst en cultuur. Door het zoet naar het zuur. Hè? En wie de dokter zegt, blijven bewegen. Maar nu eerst even dat peks genoemd. En genderneutraal. Ja, zou die nog verschrikken?